love you so. Lieve democraten, dus, hoe gaat het nou met de partij? Het is een vraag die me bijna wekelijks wordt gesteld door familie, vrienden, kennissen. Met de partij, antwoord ik dan, met D66 bedoel je? Oh ja, wel goed denk ik. Zou je eigenlijk even aan Alexander moeten vragen? Alexander Pechtold, ja, wacht, ik geef je zijn nummer. Noem mij geen onafhankelijkheidsfundamentalist, maar toch irriteert het me wanneer er blind vanuit gegaan wordt dat D66 en de Jonge Democraten van precies dezelfde club zijn. Oké, ik geef toe. Het verschil is van buitenaf moeilijk te zien. En wanneer je kijkt naar onze 32-jarige gezamenlijke geschiedenis, zijn grote ideologische tegenstellingen uitgebleven. Botsingen zijn er wel geweest, zijn er ook vandaag en zullen er in de toekomst ook zijn. Maar dat is juist het mooie aan onze samenwerking. Wij zullen altijd proberen jullie te overtuigen van onze standpunten. En jullie mopperen dan een beetje over de slechte timing en het imago. Maar meestal komen we er wel uit. En bovendien blijkt onze aanpak best succesvol. Denk aan het afbouwen van de hypotheekrenteaftrek en de hervorming van het pensioenstelsel. Allebei initiatieven van de Jonge Democraten. De JD brengt politiek geëngageerde jongeren bij elkaar. En zo ontstaat er een kweekvijver. Niet alleen voor talent, maar ook voor vernieuwende ideeën. Wij verpakken deze ideeën zo goed mogelijk en bieden ze vervolgens aan bij jullie, met een mooie strik erom. Vervolgens is het aan jullie om iets met deze ideeën te doen. Want laten we wel wezen, de JD heeft zelf geen vertegenwoordigers in de Raad, Staten of in een van de Kamers. Tegen wie mij vraagt hoe het gaat met de partij, zou ik kunnen zeggen dat het lekker gaat. En wij hopen daar ons steentje aan te kunnen bijdragen. Met trots kijken we bijvoorbeeld terug naar de afgelopen weken, waarin wij samen met Vera Bergkamp de eerste concrete stappen hebben gezet naar de decriminalisering van ecstasy. Vorig jaar uitte mijn voorganger, Dirk-Jan Thijs, hier nog zijn ongenoegen over de mislukte pogingen om de legalisering van ecstasy ook bij jullie op de agenda te krijgen. Het heeft even geduurd, maar dan heb je ook wat. Internationale verdragen houden de legalisering nog tegen, zeggen jullie. Maar ecstasy uit het juridische verdomhoekje halen, zoals nu jullie voorstel is, zien wij als een goed begin. Legalisering blijft het beoogde eindstation. Maar dit is voor ons wel het voorbeeld van hoe wij de samenwerking tussen de Jonge Democraten en de fractie graag zien. Samen, stap voor stap, de toekomst in. De overeenkomst zit in ons gedachtegoed en de echte verschillen zitten in de vorm. Wij kunnen vrijheid spreken en denken en we zijn allemaal gewoon een club losgeslagen jongeren in een vereniging waar gezelligheid en politiek niet zonder elkaar kunnen. Een soort politieke studentenvereniging noem ik het. Ik denk dat Alexander zich prima bij ons had vermaakt in zijn studententijd. De principes en idealen van de JD en D66 liggen niet fundamenteel anders. We hebben elkaar nodig. En daarom ben ik verheugd op het feit dat ik hier vandaag mijn verhaal mag doen voor jullie als JD'er en D66'er. Waarvoor dank. Waar ligt de kracht van D66? Als we teruggaan in de geschiedenis, zo 50 jaar, zien we de opkomst van de partij die het radicaal anders wil doen. Een partij die het toenmalige politieke bestel beu was, een partij die Nederland vol nieuwe ideeën wilde klaarstomen voor de toekomst. Er werden taboes doorbroken en radicale voorstellen tot democratisering gedaan. Het plan voor vernieuwing en verjonging, zoals Hans van Mierlo het zo mooi verwoordde in de bekende campagnespot van 1967. De aantrekkingskracht van D66 zat hem destijds in het lef van de partij. Niet pappen en nat houden, maar met vernieuwende voorstellen precies de vinger op de zere plek leggen. Nu, 50 jaar later, is D66 nog steeds de meest vooruitstrevende partij van Nederland. Dat is een naam omhoog te houden. En toch is er sinds die tijd wel wat veranderd. We zijn niet meer die kleine partij die graag schopt en het politieke bestel wil doen ontploffen. Integendeel, we zijn een serieuze factor geworden op het Binnenhof en de afgelopen jaren vaak de sleutel tot de belangrijke akkoorden.
Denk aan het Lentakkoord, het pensioenakkoord, het woonakkoord. D66 is een partij om rekening mee te houden. Een partij die dingen voor elkaar krijgt. Maar tonen wij nog wel datzelfde lef als 50 jaar terug. Het laatste akkoord waar D66 haar handtekening onder zette, dateert uit december. Toen hielpen wij het kabinet aan de meerderheid voor een plan rond de hervorming van de belastingen. Het akkoord liet lang op zich wachten, mede omdat D66 terecht de plannen van het kabinet te weinig ambitieus vond. Geen aandacht voor vergroening, er werd niks gedaan aan de complexiteit van het stelsel, maar uiteindelijk stemde D66 toch in, met als belangrijkste maatregel een lastenverlichting van 5 miljard. Hier mis ik het lef van D66, want 5 miljard lastenverlichting is goed scoren, zeker met de verkiezingen in aantocht. Maar het is bij lange na niet genoeg om de groeiende ongelijkheid aan te pakken of het stelsel nu te versimpelen. En het is ook niet genoeg om Nederland nu eens echt te vergroenen. Dit akkoord was een kans voor D66 om echt lef te tonen. Een kans om vast te houden aan de idealen en een kans om de broodnodige vernieuwingen te realiseren. We zijn er bekaard vanaf gekomen. D66 heeft nog steeds een sleutelpositie. Laten wij vandaag beginnen met de nodige hervormingen. En laat de JD uw inspiratiebron zijn. Afgelopen week lanceerden wij Moedig Voorwaarts. Een allesomvattend plan voor een radicale belastinghervorming. Wist u dat er in Nederland 400.000 kinderen opgroeien in armoede? In Nederland? In ons plan wordt iedereen voorzien van een basisinkomen en daarmee bandt het armoede uit. Het is een plan wat realistisch is en een van de beste manieren om het belastingstelsel drastisch te versimpelen. Zo maken wij Nederland echt klaar voor de toekomst. Een toekomst waar 40 uur werken niet meer de norm hoeft te zijn. Een toekomst waar plek is voor individuele ontplooiing. Een toekomst waar arbeid niet meer de primaire vorm van zingeving is. Moedig Voorwaarts zet een belangrijke stap in het uitroeien van armoede. Het zou een sociale stelsel spectaculair versimpelen en de weg vrijmaken naar een toekomstbestendige arbeidsmarkt. En dat is niet iets om weg te wuiven als onmogelijk. Dat is iets waar wij het samen als maatschappij over moeten hebben. En D66 zal als meest vooruitstrevende partij van Nederland voorop moeten lopen in het voeren van deze discussie. Wij zijn niet bang om groots te denken. En wij zijn ook niet bang om radicaal te denken. Dat is de manier waarop wij jonge democraten politiek bedrijven, zonder electorale consequenties. Maar ook wanneer je zoals D66 wel te maken hebt met electorale onzekerheid, heb je een fundamentele keuze om te maken. Blijf je dicht bij je eigen idealen en bij je eigen DNA? Of verval je in de politieke waan van de dag, de voorpagina van de Telegraaf, de Twitterfeed van Wilders en de koers van de VVD? Politiek gaat in mijn ogen te veel over het uitdragen van die standpunten die goed liggen bij het electoraat en te weinig over het tentoonspreiden van visie. Meer banen, minder lasten, beter onderwijs. Kent u die uitdrukking? Ja. Het is een nieuwe mantra van D66. Bij de verkiezingen van 1967 was het idee dat je moeite moest doen om de campagneborden te lezen. Maar dit is zo klaar als een klontje. Misschien ben ik wel een beetje een vrijzinnige hippie en is de gemiddelde D66er wat tikkeltje conservatiever dan de gemiddelde JD'er. Maar dit is niet het idealistische D66 waar ik lid van ben geworden. En het probleem is niet dat ik het niet eens ben met de boodschap. Het probleem is juist dat iedereen het eens is met die boodschap. Want wie is er niet voor meer werkgelegenheid? Wie is er niet voor minder lasten? En wie is er niet tegen beter onderwijs? Daar is toch iedereen voor? De kracht van D66 zit juist niet in het tevreden houden van de massa. Sociaal, progressief, vrijzinnig, dat is wie wij zijn. En dat moeten we uitdragen. En dat is je kernboodschap
niet alleen laten bepalen door marketingonderzoek, maar juist door idealen. Het is een keuze die niet alleen gemaakt moet worden met het hoofd, maar juist één die je moet maken met je hart. Steun ons, word lid. We bestaan 50 jaar, steun ons, word lid. We stemmen voor, steun ons, word lid. We hebben campagne gevoerd, steun ons, word lid. Ik snap het blind staren op ledenaantallen niet. Komen leden niet vanzelf wanneer je juist de goede standpunten uitdraagt? En als de geldkwestie is, moeten we dan echt op dit soort fancy locaties onze congressen organiseren? Oké. Over goede standpunten gesproken. Neem een Nationaal Actieplan Vluchtelingen. Ik geloof dat het allerbeste wat D66 kon doen, was een einde maken aan de heersende polarisatie. En dat lijkt me dit plan te zijn gelukt. Jarenlang is er een belabberd inconsistent migratiebeleid gevoerd. Beleid waarin niet gezocht is naar draagvlak in de maatschappij, maar juist groepen recht tegenover elkaar zijn gezet. En als we nu niet de handen ineens slaan, zal de segregatie in de toekomst alleen maar verder toenemen. Samenwerken is nodig voor onze toekomst. Maar vooral voor de toekomst van die miljoenen mensen die land, huis en familie hebben achtergelaten in de hoop vrede en veiligheid te vinden. Dat, lieve D66'ers, is politiek bedrijven met hart en idealen. En dat is de kracht van D66. Die kracht zit niet in het aantal zetels wat je hebt of in het aantal leden. De kracht zit juist in het idee dat schuilt achter je voorstel. En heb je dat voor elkaar, dan geloof ik, dan volgen leden en zetels vanzelf. Al 7 maanden mag ik mijzelf voorzitter noemen van de grootste politieke jongerenorganisatie van Nederland. Ik ben trots dat wij, als jongerentak van de partij, samen de eerste stappen kunnen zetten naar de hervorming van het pensioenstelsel en het decriminaliseren van drugsgebruik. Ik ben trots dat D66 dwars tegen de politieke cultuur in de handen ineen wil slaan. De Nederlandse politiek snakt naar vernieuwing en D66 kan die vernieuwer zijn. En gebruik de jonge democraten vooral voor de kweekvijver die wij zijn. Bij ons geen gebrek aan vernieuwende ideeën. Ideeën die 9 van de 10 keer ontstaan door de uitgebreide discussies die wij met elkaar voeren in afdelingen, in commissies en op congressen. Daar zijn we het niet altijd met elkaar eens, meestal niet zelfs. Maar juist door die frictie ontstaan de allermooiste ideeën. Mijn laatste oproep vandaag aan jullie allemaal in de zaal. Stop niet je vingers in je oren voor mensen die vervelend zijn. Durf juist tegen de heersende opinie in te gaan. Volg niet alleen je hoofd, maar juist je hart. Durf je eigen leven in te richten en geef het recht aan anderen hetzelfde te doen. Dus, hoe gaat het met de partij? Als een van de vraagstellers daadwerkelijk onze partijleider zou bellen, dan zou het mooi zijn als Alexander als volgt antwoordt. Het gaat goed met de partij. Maar goh, wat houden die jonkies ons scherp. Jaar na jaar, motie voor motie, idee naar idee. Ik kan gewoon niet om ze heen. Laat u ook vandaag door onze ideeën inspireren en vergeet vooral niet voor onze moties te stemmen. Dank jullie wel.